We hebben goud, jongens. Middeleeuws goud. Ik sta te trillen op mijn benen. Het is op een site waar ik al jaren onderzoek doe. Ik was er altijd van overtuigd dat hier een gouden munt moest liggen. En jongens, hier ligt hij. Toen ik hem vond, dacht ik dat ik te maken had met een gouden munt. Een middeleeuwse gouden munt. Wat al een topvondst is natuurlijk. Maar toen ik hem omdraaide, toen moest ik wel even nadenken van wat is dit? Dit kon wel een fibula zijn, joh. Oh mijn god! Een gouden fibula! Yes! Wat een topvondst! Ja, de reactie als ik dat terugzie, dan schaam ik er een beetje voor. Maar je moet je zo voorstellen, je hebt in zo'n veld, heb ik dit jaar al 100 uur in zitten. En dat je dan zoiets onder je schotel krijgt, ja, dat is zo gaaf. Nevens het Frysk Museum is deze fibula een bijzondere vindst. Het leuke van die munten is dat ze eigenlijk ook vooral worden gevonden in het Friese gebied. Dus er lijkt sprake te zijn van een bepaalde Friese juwelentraditie die te maken heeft met de Friese identiteit. Het Frysk Museum is noodtoevallig dwaande maar onderzoek naar dit soorten van siergwot. In de tentoonstelling die 10 september zal plaatsvinden, laten wij veel gouden sieraden van de Friese zien. Waar bepaalde sieraden, zoals deze muntfibula's, typisch Fries zijn. Nou, heel veel van die gouden sieraden die zijn dus verdwenen. Maar we hebben nog archeologische exemplaren en soms ook afbeeldingen waarop we dus die sieraden nog kunnen zien. De fibula is intussen veilig naar het depot gebracht.